Amy, jouw Big Brother avontuur ligt al even achter jou. Wat heb jij al die tijd uitgespookt? Verschillende dingen. Ik heb heel vaak wel mijn oud-bewoners terug afgesproken. Dus dat was zeer tof. Gewoon terug iedereen zien. En een keer in een andere setting, waar dat heel veel ogen en monden heeft geopend, wat dat wel tof was. Maar ik ben ook terug aan het werk. Ik heb daar eigenlijk heel snel wel heel bewust voor gekozen om terug mijn normale leven op te pikken. Ik heb weer reisjes al gemaakt. Dus gewoon terug stil aan het normale leven aan het leiden. Hoe was de ontmoeting met die andere bewoners? Was dat leuk? Je zei de monden gingen open. Vertel eens, wat is er allemaal gezegd over jou? Ja, ik kan natuurlijk misschien wel een kort verblijf in Big Brother, maar laat ons er zeker van zijn dat dat echt wel niet onopmerkelijk was. Ik denk dat het een beetje de wervelwind van het seizoen was. Met de ontmoetingen met iedereen waren wel heel tof, omdat ze wel een ander beeld van mij hebben gekregen. Velen hebben ook de afleveringen teruggekeken en wel zoiets gehad van, allee, ze speelden het toch zo niet of zo. Ik heb een heel lief berichtje gekregen van Vera. Dat heb ik super hard geapprecieerd. Eén ontmoeting had ik heel veel stress voor. En dat was uiteraard met Dimi. Omdat die wel heel hard was over mij op televisie. Maar ik moet wel zeggen, in het echt was dat heel chill, heel gemoedelijk. Ik heb hem wel vlak af gezegd, of gevraagd van, ja, maar waarom? Wat was letterlijk de reden dat hij van seconde één dacht dat ik zo een vuil spel aan het spelen was, om het met jouw woorden te zijn? En hij had een paar redenen, als een paar dingen die ik gezegd had, en misschien ook wel wat mijn gezichtsuitdrukkingen en zo, maar niet echt iets sluitend, waardoor dat hij daar ook heel snel op is teruggekomen en we nu eigenlijk wel een goede band hebben. Dus dat vind ik wel tof, want ik zat er wel echt hard mee in dat ik zo dacht van, allee, waarom heb ik nooit de kans gekregen? En gisteren heb ik ook Prinses Nawel eindelijk gesproken en dat was echt zalig. Ja, die meid, we hebben het er gisteren ook nog een keer over gehad, dat ze zei van, ik snap het niet waarom dat ik u zo moest blijven verdedigen. Tot op vandaag de dag, tot de laatste dag dat ze uit huis ging, ging het over Amy en alles was Amy haar schuld. En er gebeurde maar iets in het huis en het was Amy. En zij was wel op zich ook wel echt spuugzat. Maar ik ben haar wel super dankbaar dat ze mij altijd is blijven verdedigen. We gaan zaterdag zeker ook samen naar de live. Dus dat is echt wel een vriendschap voor het leven dat ik met haar heb opgebouwd. Zeg, tijdens dat gesprek met Dimitri is toen de naam Salar ook niet gevallen? Uiteraard, want dat was wel net de week dat hij toen Salar had genomineerd en dat had best wel wat voor commotie gezorgd. Maar ik snapte hem ook ergens wel. Hij speelde het spel gewoon en dat was denk ik zo'n beetje de laatste reddingsboei dat hij kon hebben. En uiteraard ging het over Salar, want er zijn wel een paar redenen door Salar die ervoor gezorgd hebben dat de jongens zo naar mij zijn beginnen kijken. Dus ja, hebben we ons allemaal een beetje laten manipuleren door King Salar, uiteraard. Dat is ook wat Maar ik zie waar gezegd dat heb. we in Ja, zijn. dat is ook wat ik gezegd heb na jouw exit eigenlijk van de schuldige is eigenlijk Salar, want die heeft het een en ander in beweging gezet. Ja, en eerlijk gezegd, ik weet nog altijd niet waarom. Niemand weet eigenlijk waarom. Ik heb zo wel wat teruggekeken. Ja, zag hij mij misschien echt als sterke kandidaat? Kan ik mensen wel beïnvloeden? Ik denk het misschien wel. Was het niet mijn beste zet om zo close te worden met Nawel? Sowieso niet. Maar ik kies dat ook niet. Ik had oprecht, en dat blijkt nu ook, met haar een super intense, geweldige klik, dat ik dat ook voor het spel niet kon negeren. Is ze daardoor wat minder naar Salar toegetrokken? Ja, dat denk ik wel. Maar zij is super sterk en ik denk echt niet dat mijn mening zoveel impact. Zal dat impact hebben gehad? Ja, achteraf gezien misschien wel. Maar zo dat masterbrein, pas op, ik neem het allemaal op als complimenten, hè, zeker en vast. Maar ja, ik vind het toch ook wel nog altijd wel een beetje lachwekkend. Stel dat jij in het huis was gebleven en net zoals Nawel 7 keer genomineerd was geworden, had jij het overleefd, denk je? Had je het daar moeilijk mee gehad of? Ik had het denk ik ook wel overleefd, want we zijn denk ik wel zo wel dezelfde karakters. Vandaar dat we er ook allebei heel snel uit moesten volgens hen.
ik zat er gewoon iets te kort in om echt al een fanbase, zeg maar, op te bouwen. Ze had wel zeker ook al haar volgers, haar TikTok-volgers. Dus het Nawel-leger, dat bestond echt. Maar mentaal had het mij denk ik wel gelukt. Al was ik zeker wel in het begin wel wat wankel. Maar het enige wat mij deugd heeft gedaan, is het feit dat alles wat ik wel gezegd heb, dat allemaal wel is uitgekomen. En dat de mensen zo van, oh die Amy Stoker, grote mond, bla bla bla, dat ze nu zoiets hebben van, ah ja, maar oei. Ah, ze had het toch misschien wel al gezien. En de anderen ook zijn misschien iets later opengegaan. Maar en dan van de week hadden we dan eigenlijk een meeting met de Groene Kamer, om het dan ook zo te zeggen. En toen zeiden we ook wel van, wij werden omschreven als heel tactische personen, maar we zijn gewoon eigenlijk te laat in gang geschoten. Want hadden we eigenlijk de Groene Kamer effectief zo gemaakt, dan had ik er niet uitgelegen op dat moment. Maar ik denk dat ik gewoon iets te vroeg mijn mening heb gedeeld en iets te rap. Nog niet iedereen zat in spelmodus. Laat het ons, denk ik, daarop houden. Ja, dat was ook ergens logisch, want het was ook nog heel vroeg in het spel en iedereen had zoiets van, ja, we laten het gewoon gebeuren, maar ja, dan komen die nominaties eraan en wordt het warm onder hun voeten, hè? Ja, ik denk dat ze, mocht ik er van beginnen hebben gezeten, ik ook zo gezegd zou hebben, maar ik had gewoon die tijd niet om het rustig aan te doen. Want ik had geen immuniteitspin zoals al de rest er is ingekomen. Ik had geen ruimte om te ontdekken en gewoon even maar alles in gang te laten gaan. Ik wist, ik heb hier 11 dagen de tijd om mij te bewijzen, want ik ben sowieso genomineerd en dat is ook gebleken. En dus ja. Ik denk dat ik gewoon heel snel door had van, Evelien en ik maken geen kans, dus we gaan heel snel in gang moeten schieten, maar we hebben gewoon iets, misschien iets te snel. Want ik denk de weken daarna is het spel wel echt begonnen, hè? De Dus ja. mop van het jaar trouwens, afgelopen week, het is nog maar enkele dagen geleden, zei Christophe buiten in de tuin tegen Salar van, ja, ik heb heel weinig over nominaties gesproken, misschien maximum een half uur per dag. En ik moest eens goed lachen, want er waren gewoon dagen dat Christophe, samen met anderen trouwens, hij is niet de enige, een ganse dag over de nominaties bezig waren. Maar dat vond ik bij jullie toch. Ja, jullie praten er ook over, maar ik vond het toch minder. Ja, daarom dat ik het ook zo grappig ergens ook wel vind nu, dat ze zo dachten dat ik daar hele tijd mee bezig was. Nee, dat was zeker niet het geval. En sommigen hebben dat nu ook wel gezien door naar het programma te kijken en zijn daar wel op teruggekomen. Het heeft wel mijn kop gekost, dus dat vind ik wel jammer. Maar ik heb wel altijd gezegd, ik heb dat ook vlak af gezegd, van kijk, ik ben wel slim genoeg om te beseffen. Wat jij mij verwijt, weet ik 100% dat je dat zelf doet. Dus het feit dat Salar tegen mij zei van je bent een sniper en je bent een super tactische speler en je bent een stoker. Ja, dat is eigenlijk gewoon wat dat hij zelf doet. En toen waren mijn ogen gewoon heel snel open gegaan. En had ik heel snel door van oké, ik ben hier het doelwit. Maar niet iedereen denkt zo waarschijnlijk en niet iedereen beseft dat wat dat je een ander verwijt jezelf doet. En ik denk dat dat voor mij, dat dat voor hem misschien ervoor heeft gezorgd dat ik wel een gevaarlijke speler was. En dat ik misschien wel een stokje voor zijn plan kon steken. Omdat ik ga nooit zijn woorden vergeten dat hij zei van ja, je zit hier 3 dagen. Je hebt Petra al achter u. Je hebt Nawel al achter u. Je hebt Evelien al achter u. Wat kunde hij nog? En toen dacht ik van oei, maar ziet hij dat zo? Ik ben gewoon met die mensen aan het banden. Ik heb die totaal niet achter mij. Wij praten niet over nominaties. We hadden het misschien beter wel gedaan, want ik denk de eerste nominatieronde waren er heel wat losse flodders. En dat is wel stom geweest van de Groene Kamer dan. En de nieuwe Salar, om het zo maar te zeggen, is ook wel veel leuker geworden. Want als er één iemand in het huis positief veranderd is in zijn houding, is het wel Salar. En het leuke is, hij beseft het zelf ook dat hij veel leuker geworden is. En in het begin veel te veel tactisch bezig was. Ja. Ja, ik sta het. Ik lag me echt rot met hem, met de dingetjes die hij doet. Maar dat was in het begin ook wel zo, zeker en vast. Maar ik denk dat hij nog een beetje te veel in survival-modus zat. Maar nu is het inderdaad, ja,
Ik heb ook dat wel in het begin altijd gezegd, hoor. Als er iemand van mij mag winnen, is het Salar. Want hij heeft het wel maar gedaan, hè. Iedereen buiten geschopt. Allee, het is echt door hem dat wij allemaal naar huis zijn, hè. En door niemand anders. Door zijn masterplan, door zijn tactische zetten, door zijn gelobby. Zonder dat iemand het door had, want ik heb dat nooit gezien, al zijn praatjes en zo. Ja, ik vind dat een terechte winnaar. Absoluut.